Pinnen is er net meer bij onder het Bosplein in Snits. Van de 6 Rabo-pinautomaten in de stad is deze zo'n beetje het drukst bezocht. Maar dus moest hij verdwijnen. Nou, deze pinautomaat zit zo dicht bij omwonenden dat je ziet het aantal plofkraken neemt toe en ook de intensiteit van de plofkraken neemt toe. Dus de manier waarop dat gebeurt met het uit complete gevels die weggeblazen worden met Semtex. Nou, dat risico is bij deze pinautomaat zo groot voor omwonenden dat we dat niet kunnen lopen, dat risico. Dus daardoor hebben we dit besluit moeten nemen. Bewoners van het appartementencomplex binnen vreed per brief op een hechte bracht. Spietig vinden ze het, maar dat is direct begrip. Vrouw Beetsma bijgelijks wennen direct boppen de pinautomaat. Je weet het maar nooit. Maar ik ben niet bang. Dat niet dat ik denk, ik wil hier weg. Nee, dat helemaal niet hoor. Nou ja, we zien het wel. Maar ik denk niet dat er valt wat mee hier, dacht ik. Het is hier nog druk omheen, hè. Verliezen hier wie in de 80 plofkreken bij Nederlandse banken. Er worden heel tijd zwiddere explosieven verbruikt. Dat zou je maar gebeuren, dat de boel eruit knalt. Dat vind ik niks. Maak je al een soort gebruik van een pinautomaat? Jawel, toch wel, ja. Dan in één keer pinnen en dan kerst even naar de Aldi en naar Puin door je boodschapjes even. Dus dat is nou wel jammer. Ze moeten nou in de oor spinnen, of bij de supermarkt dat ze extra yield opnemen meien, of op het Martiniplein. In Zuidwest-Friesland had de Rabobank nog 30 pinautomaten. Wat gebeurt er mee? Die blijven gewoon open. Daar hebben we ook goed naar gekeken van wat zijn daar de risico's. Nou, die hebben we in beeld en die zijn prima te overzien. Daar waar het nodig is kijken we altijd weer naar passende maatregelen om wat betreft beveiliging of andere zaken om zeg maar, veiligheid te kunnen garanderen. Dus betekent dat een aantal pinautomaten toch extra beveiliger wordt in Zuidwest-Friesland? Ja, dat zou kunnen, maar ik kan daar geen details over geven om hopelijk begrijpelijke redenen. We willen ons ook niet in de kaart laten kijken.